Yo. Nou, maar ik heb me voorbereid, dan doe je een jas uit en dan maak ik je gezellig. Nou, prachtig. Ja, ik zal er ook eentje draaien. Dit is al een koffieshop, hè, dit. En nog een stukje Ketama. Oh ja, nee, ik heb zelf ook nog wat. Dit is White Widow. Ja. Nou, om te beginnen wil ik even zeggen dat de war against drugs is de grootste vergissing uit de menselijke geschiedenis. Het feit dat mensen niet toegestaan wordt te doen met hun eigen lichaam en geest wat ze van nature gegeven is. Dat daarvan slachtoffers bij duizenden overal ter wereld in de gevangenis zitten. En waar iedereen zich met zijn eigen zaken zou bemoeien, zou dat niet hoeven. En die hele strafrechtvervolging, dat is iets uit den boze. Bovendien, je krijgt het nooit meer uit de wereld. En een tevreden roker is geen onruststoker. Smoke your pipe, smoke your joint in peace. En daar gaat het om. En elke bewuste roker weet dat hij rookt omdat hij vrede wil bereiken. En als hij het eenmaal voor zichzelf gevonden heeft, dan gaat hij ermee de wereld rond. Want de enige manier om de wereldvrede te bereiken is mannetje voor mannetje, vrouwtje voor vrouwtje. Dat is even het belangrijkste wat ik te zeggen heb. Ja, dat is gewoon zo. En voor de rest hebben we onze eigen genotmiddelen. En die, ik las net een wetenschappelijk rapport. Ja. Dat veel minder mensen met cannabis die naar de instellingen gaan dan mensen met andere moeilijkheden, van andere drugs. Ik ben heel verblijd met de opname van een gedicht van mij in een grote dichtbundel met heel veel dichters. Shamanic Warriors, Now Poets. En dit gedicht, en ik draag het bij deze aan jou op, want als ik over jou ga schrijven iets ter inleiding van deze DVD, voor mij ben jij die vliegende honig. Weet je, wij zijn nu helemaal veroordeeld tot het einde der dagen over. Maar we zijn bevriend met de wandelende Jood. We hebben het eeuwige leven. Zo is dat. Zo is dat. Ja. Luister, dan komt hij. Captain Decker, Flying Dutchman, climbs aboard the timeless space machine you're living in and starts to turn you inside out. He needs you to know what it is really all about. Captain Decker, Flying Dutchman, gives not one thought the state the world of mirrors is in. He knows it's your mind to be blown and forever be free to sail out on the ocean of humanity. Captain Decker, Flying Dutchman, lightning and thunder, wave upon wave, make you come up and go under, lose yourself and find yourself. Whose is this body called love, and what is the state of beyond and beyonder? Captain Decker, Flying Dutchman, makes you wonder, is this me and am I real? For you can see what I can see. If I am free, why shouldn't you be? A craving hungers in the body, desires press for other bodies to join in the winds forever. Captain Decker, Flying Dutchman, makes you come and go and live and die to share and show who you are and why. Born to be free in one breath or another, Captain Decker, master of experiences, turns you on, tunes you in and takes you over. Dat is een hele oudje, een klassieke van me. Ja, maar hij doet het nog steeds goed. Het lijkt goed. Want ik heb mannetjes die willen dat ik van mij ook DVD's zou maken. Dat zijn een paar grammofoonplaten. En ik heb ook mijn spoken word, het is mijn ding, dat moet zeggen. Want met je eigen stem, daar ga je een heel leven mee. Daar zit alles in wat je te zeggen hebt. En als je dan nog de kans en de gelegenheid hebt om daar muziek bij te maken. Nou, ik kan me geen betere vrije tijdsbesteding bedenken. Even genieten, laat die fijne gedachten maar komen. Even genieten, ik heb weer genoeg zitten bomen. Lekker genieten, dat is toch niet te betalen. Heerlijk genieten, en even mijn blootje inhalen. Ik dein in de trein van Zwolle naar Utrecht. Ik laat mijn problemen maar voor wat ze zijn. Die dingen die breng je alleen in je hoofd. Dus wel beschouwd zijn zij zo mateloos klein. Het leven is eindig, dat is eigenlijk spijtig. Maar iedereen zit opgescheept met dat feit. Dus zing ik mijn lied en bekommer mij niet om iets waaraan niemand ontkomt met de tijd. Even genieten, laat die fijne gedachten maar komen.
is toch niet te betalen. Heerlijk genieten en even mijn blootje inhalen. De regen slaat tegen de koploper als hij vertrekt naar het zuiden door de duistere nacht. Ik zit tegenover een kennis, geloof ik. Maak ik nu contact of nog even gewacht? De rit is nog lang en wie weet waar zij uitstapt. Maar volgens mij heb ik haar eerder gezien. Zal ik eens proberen een gesprek aan te knopen? Want dit is de grote liefde misschien. Even genieten, laat die fijne gedachten maar komen. Even genieten, ik heb weer genoeg zitten bomen. Bla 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 bla, lekker genieten. Dat is toch niet te betalen. Heerlijk genieten en even mijn blootje inhalen. Bla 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 bla, lekker genieten, dat is toch niet te betalen.